De oefenwedstrijd in Waasland-Beveren is pas de vierde van Cambuur in deze tarrieding, want meerdere duels waren oors zijn. De selectie van de Leeuwters is al snel en dan kregen ook nog eens 4 spelers corona. Een van haren is Isaac Calon. Ik had super erge hoofdpijn. Mijn spieren deden heel erg veel pijn, keelpijn. Geen reuk, geen smaak. Dus ja, dat was wel pittig, zeg maar. En ja, ik dacht altijd dat de COVID wel meeviel eigenlijk. Dacht ik altijd persoonlijk. Maar ja, nu ik het zelf heb gehad, dan zie ik wel van ja, het is wel heftig als je het goed te pakken hebt. In Waasland-Beveren zit de onvaller op de bank. Liek als de orenspelers die een aantal weken lang positief testen. De eerste kans van de wedstrijd is voor de Belgen. Maar dit schot is een makkelijke prooi voor Cambuurkeeper Sonny Stevens. Aan de orenkant is het gelijk rekken. Nick Dodeman wordt Jip Stewart, leidt de bal waarom op Robin Maleu en die spits Sam Hendricks. 1-0 voor Cambuur en dit mag je maar jocht wel een spitse goal nemen. Mitchell Paulussen had Krek Denai de kans op de 2-0. Maar zijn inzet is te zwak. De thuisploeg wordt dan wat gevaarlijker en krijgt wat meer druk op de goal van Cambuur. Hier kan Kelvin McIntosh een grote kans voorkomen. Maar dat liet het wel ta een hoekskop. Daarin krijgt Cambuur de bal net voort. Hoekskopnemer Kevin Hoggas krijgt de bal uiteindelijk voor de voeten. En via Dokesmit zit hij de liekmakker binnen. Heel slemielig shut het eruit voor de verdedigende van Cambuur. De Leeuwters hebben het dan dreig en keeper Sonny Stevens voorkomt even later dat zijn ploeg op F te staan komt. En dat mat vervolgens op nij als de onvallen van Beveren wel een heel soort romte krijgt. Maar bij een lieke staan gaan beide ploegen het skoft in. Er binnen geen wissels bij het begin van de tweede helft. Vol is Waasland-Beveren gelijk dicht bij de 2-1. Maar het is maar goed dat Dokesmit hier de vastzet eruit helpt. De eerste kans van Cambuur na het skoft is voor Nick Dodeman. Maar hij zit de bal krekt Vardel. De grootste mogelijkheid op de 2-1 is Liekwels dogs voor Waasland-Beveren. Hier Matthias Verret volle meer uithellen kennen. En misschien ook wel meer uithellen matten. Het bleef bij 1-1. Maar nog een jaloere spelen brengt trainer Henk de Jong dan 4 spelers binnen de lijn. Het binnen de 4 die het corona hebben. Nou is Isaac Calon binnen dat Marco Tol, Jamie Jacobs en David Sambisa. Ze kunnen Liegwels net voorkomen dat het 2-1 wordt. Bij deze hoekskop wordt Leonardo Bertone uit de holle en hij zet de Belgen op voorsprong. In de laatste 20 minuten liek het de 3-1 dat Jedder in de loft te hingen als de 2-2. Maar Sonny Stevens houdt zijn ploeg keer op keer in de wedstrijd. Uiteindelijk wordt de dag nog gelijk. Na een mooie onval komt de bal bij invaller Calon. Die versnelt en shit de liekmaker keihard binnen. Het maakt het dat Cambuur de tarrieding op het eredivisie-seizoen afsluit met een 2-2 liekspul. Dat zit er aardig in, toch? Ja, volgens mij hadden we een snelle kantwissel. En ja, kwam ik 1 tegen 1 en ging ik er voorbij en schoot ik hem, volgens mij hard hoog, schoot ik hem binnen. Dus ja, dat was gewoon goed. We moeten dat veel vaker doen. Gewoon snel van kant wisselen en dan komt er gewoon ruimte. En dan moeten wij als buitenspelers gewoon 1 op 1 aangaan. En dan resulteert het in een goal deze keer. Nou, ik ben blij dat de jongens dat de 4 jongens nog weer minuten maken hebben. Dus daar zou ik meer naar dan hoe we ervoor zinnen. Dat is nog net zat wijzen, maar ja, we missen 2 hele weken van de voorbereiding en dat maar weer eens vriend hebben. We hebben natuurlijk een rommelige voorbereiding gehad met niet heel veel wedstrijden. Maar ik denk dat we allemaal wel bewust van zijn dat volgende week zondag de competitie begint. En natuurlijk, er is nog werk aan de winkel. Maar we gaan er gewoon voor zorgen dat we zondag gewoon, volgende week zondag dat we gewoon klaar voor zijn.
Ja, ik denk dat er volgende week bij jongens langer inzetbaar binnen dan 24 minuten, 30 minuten. Kist ik al wat zitten oren Tom Boeren, die orenspits, is die direct bij Beitzing Race? Ja, ik hoop dat die een tientje of tongetje, wij trainen mij. Dus dan gaan we die direct weer bij. Alleen ja, die zijn net voor het spelen kennen.